Honderden bjemmen, duizenden ballen en nog volle meer jachtjes. Die komen haast in de kantoren van Limburg en Friesland te staan. Bedrijf is wiesmars aan flinke bestelling. Voor u is het zeker de grootste en ik een heel belangrijk onderdeel voor de omzet van interieurbeplanting in donkergroen. O dennenboom, wat zijn je dagen wondervol. Een spar of een dennenbeam komt er net in bij de belastingdienst. Ben alleen neppers. Maar dat betekent net dat er minder werk is. Kriesbiem, biemkoziekje, logistiek regelen, alles opzoeken, zorg je dat alles binnen is, alles verspreid door het land. En dan is het hier hectisch. Het is hier nou ogenschijnlijk rustig, maar eind vanaf 1 november, vanaf dat moment, dan is het hier gekkoers. En ze hebben hier goed nagedacht door de trends van deze winter. Het is de blitz. Ja, kriesbiem op een kap bijvoorbeeld. We gaan hier in je steen, die staat hier mooi op de poortjes, maar kriesbiem, we hingen zo'n plafond. Daarnaast hebben we een trend in een prins op doek. Dat is echt iets wat in opkomst is. Dus er zijn prints van kriesversiering en decoraties, maar dan op groot doek. Bij de belastingdienst hebben ze een eigen trend bedacht. Nou, bijzonder aan de belastingdienst is dat een soort locaties kozen hebben voor kriesballen in hun eigen kleur. De blauwe belastingkleur.